Ja, zometeen gaat hij voor ons spelen. De Franse jazzviolist en componist Didier Lockwood. Mr. Lockwood, it's a great honor to have you in our show. First, I'm going to ask Julia some questions about you, and then I hope you will play for us. Julia, dit is een koning voor jou, toch? Zeker weten, ja. Vertel wat over hem. Ja, dit is een man die heeft laten zien dat je hoeft je niet te laten beperken door je instrument. Kijk, hij is begonnen als klassieke violist. En dan heb je natuurlijk gewoon het klassieke repertoire wat je wordt aangeboden. Maar hij heeft gewoon zijn horizon verbreed. En hij speelt over de hele wereld. En dan staat hij in een klein zaaltje met een pianist heel mooi lyrisch te spelen. Maar hij staat ook in een groot stadion. Staat hij echt met rockartiesten, fusionartiesten. Blaast iedereen van het podium af op de viool. En dit is voor mij zo belangrijk dat er mensen zoals hij zijn, dat er een voorbeeld is voor een violist zoals ik, een jazzviolist, die laat zien dat het kan. Ja, hij heeft ook een beetje dus toegevoegd aan het DNA van Fuse. Zeker weten, ja. Er zijn gewoon eigenlijk geen grenzen. En laat je vooral niet beperken, zowel niet door je instrument als door je opleiding misschien. Ja. Mr. Lockwood, you have an interesting device there lying on the ground. What's that? This is an effect machine, so that with this machine I can change the sound of my violin. For example, I can do it like a bass. It's like a double bass, you know, but it's more little. So. And you use it often when you improvise. And it's a machine. With this machine, I can record in real time. You can be in whole orchestra. Yeah, I can make a whole yourself. orchestra. And the name is a loop station, is that right? It's a loop station with special effects for violin. We are very curious. Please play for us.
Mr. Lockwood, those birds I heard were in the machine, or No, where no. did it come from? No, I make it but it's violin has no sound, so just electric violin. You played this violin and a common violin, that's not electric. Yes, classical. And what do you prefer, the one? I prefer this classical violin. Why? Because I have like a sound sensation on my shoulder. Here is nothing at all, you know. It's only with amplifier and. De wijze waarop hij speelt, is dat precies wat jij in hem bewondert, wat we net hoorden? Nou, het is gewoon zijn veelzijdigheid. Hij laat zich gewoon, nogmaals, hij houdt wel meer van de akoestische viool. Alleen hij wil ook gewoon een bassist zijn. Hij wil ook gewoon de basnoten kunnen spelen. Dus daar zorgt hij gewoon voor. En ik vind het gewoon belangrijk dat er mensen zijn op de wereld die laten zien dat dat kan. Ja. En hoe ben je met zijn muziek in aanraking gekomen eigenlijk? Nou, ik heb net als hem ben ik begonnen natuurlijk als klassiek violiste. Maar op mijn 15e ontdekte ik jazz. En toen had ik heel erg twee verschillende werelden. Eén wereld waarin ik viool studeerde en één wereld waarin ik gewoon naar mijn favoriete muziek luisterde. En dat was jazz. En ik heb nooit gedacht dat ik dat bij elkaar kon brengen. Dat heeft heel lang geduurd, omdat ik dus niet echt voorbeelden had. Dat ik ineens erachter kwam dat je ook kan improviseren op een viool. Waarom niet? En toen was ik zat net op het conservatorium van Amsterdam en ik kreeg toevallig een gig in de Alto, het jazzcafé Alto, het beroemdscafé in Amsterdam. Dus ik stond daar met trillende handen te spelen en ik was een beetje Coltrane en Charlie Parker aan het naspelen, want ik kon zelf nog niks. Ik was hun gewoon aan het naspelen. En toen kwam er een man op mij af en die zei: "Jij bent jazzviolist. Sorry, you don't understand anything. Later you will see it back." Toen was er een man, it's very interesting. En toen kwam er een man op me af en die zei: je bent jazzviolist en waarschijnlijk heb je het heel moeilijk. Ik hoor dat je alleen maar naar saxofonisten luistert. Maar er bestaat iemand en die man heet Didier Lockwood. En daar moet je naar luisteren. En nu zit hij tegenover me. Ongelooflijk. How important, you have a school yourself. You teach young people to improvise. For instance, jazz music. How important is it to be able to improvise? I think improvisation is life, you know. We do it every second of our life. Now, in this moment, we are improvising. But we never think about it. we think that we have to learn and to know everything to be perfect, you know. But perfection doesn't exist. You are a composer yourself. Don't you write down notes? Yes, but when I improvise, I am like a composer, but without eraser, you know. Yeah. So improvisation, I think, is like a true thing. Why? Because we cannot lie when we improvise. We don't have time to lie. Kunnen klassieke muzici eigenlijk ook improviseren? Dat is echt een heel belangrijk punt, want ik denk het namelijk wel. Ik denk dat er ontzettend veel mensen kunnen improviseren. Ik moet altijd denken aan al die honderden kinderen die afstuderen aan het conservatorium. Al die violisten. Over de hele wereld studeren ze allemaal af. En ze hebben allemaal hetzelfde repertoire, ongeveer in hun vingers. En al die muziek die in hun hoofd zit, die komt er eigenlijk alleen maar uit op het moment dat ze een papier voor hun neus krijgen of dat ze besluiten om een stuk te spelen. Alleen dan wordt de muziek gemaakt. Maar er zit zoveel informatie in die hoofdjes. Stel je voor dat je die muziek nou niet zou hebben, maar je zou alleen de akkoorden neerleggen. Want je krijgt op het conservatorium, op de klassieke conservatorium, krijg je wel analyse. Je leert wel te analyseren wat Mozart deed. Maar als je nou de melodie weghaalt en je laat die kinderen met hun instrument gewoon iets bedenken, dan weet ik zeker dat zoveel kinderen hun eigen stem leren kennen. Je moet natuurlijk wel kunnen improviseren. Ja, je hoort ook wel mensen improviseren zogenaamd, maar als ze 3 keer improviseren is het 3 keer hetzelfde. Ja, maar daarom moet je het ook leren. Nee, daarom moet je het ook leren. Je leert namelijk, door te doen leer je ook van dit wordt nu wel heel erg saai, want ik doe steeds hetzelfde. En daarom heb je ook iemand nodig die je daarbij bij helpt. Ja. En daarom vind ik ik wil heel graag een land spreken dat het op het conservatorium ook gedaan wordt door iemand die je kan helpen. Die zegt: Paul, je hebt al 3 keer hetzelfde gespeeld, zullen we even iets anders gaan doen? Wordt niet persoonlijk, hè? You are going to improvise with her. Now, yes. in
This piece is an Tiger. Yes, and it's an arrangement from Stefan Grappelli. Yeah, he wrote this arrangement. We were going to London 40 years ago, and he was writing this arrangement in the train to go to Paris to London. Please go to Fuse with Julia. En dan gaan we luisteren naar een improvisatie van Julia en Didier Lockwood op het melodietje. En dat heet Tiger Rag.